is een gebied wat het gevoel geeft van rust, van vrijheid, de geur, de klanken. Ik weet niet of de camera's het opnemen, maar gewoon alleen al de vogels die je nu hoort. Ja, het is een gebied waar wij als mensen gewoon te gast zijn en mogen meegenieten van ja, wat er is. Mijn naam is Kai en ik ben de eigenaar van Kano Maastricht. Klanten peddelen 11 kilometer de Maas af en staan dan aan het eindpunt en huren dan van ons weer een fiets en fietsen weer terug naar waar ze eerder die dag begonnen zijn. Vanaf het moment dat je ze een zetje geeft, gebeurt er iets. Weet je, de grond is onder de voeten uit, hè. Ze zitten op het water, je hoort een gelach. En ik merk eigenlijk dat ik het daar eigenlijk voor doe. Weet je, die sfeer zo op dat water. En je ziet hoe de mensen ja, echt genieten. En dat is even iets anders doen dan wat ze eigenlijk de hele dag doen. De Maas is de grens. De Belgische verhuurders zitten aan de overkant van de rivier. Het rivierpark Maasvlei slaat eigenlijk die brug tussen Nederland en België. Zij hebben hart voor het gebied, zien mogelijkheden en zo hebben eigenlijk een samenwerking gestart waarin de klanten van ons een Maascleaner pakket kunnen meekrijgen, waar ze dus vanuit de boot met een knijper en een zak het vuil kunnen meenemen. In de winter moet je geen kano's willen verhuren. Ik heb nog een ander bedrijf, Bokstherapie Zuid. Daar doen we eigenlijk therapeutisch boksen en weerbaarheidstrainingen. De combinatie van die twee zorgt voor mij gewoon een pakketje dat mij past als een maat pakt. Ik ben altijd wel zoekende geweest van ja, wat past bij mij, wie ben ik en welk werk hoort daarbij. En hoe hard het ook werken is, na zo'n dag aan de Maas, maakt niet uit hoe druk het is geweest. Dan is het lichaam is moe, maar het hoofd is voldaan. En ik denk dat dat een teken is dat je echt doet wat je graag doet.